Het Pinksterfeest in Veenkleerster had een lange traditie. Zo'n de jaren 70 is er een kerketjens tussen de bjemmen. In de bosk staan hier 1300 bezoekers stil bij de uitstarting van de Heilige Geest. Zomaar in de open lucht in Veenklooster samen mogen komen in de naam van Jezus, de opgestane Heer. Dank u wel voor uw genade in Jezus' naam. Amen. Amen. Maar ik vind Kleerster verneemt dat er heel iets minder mensen naar de kerk gaan. Het binnen benamelijk de ouderen die het hadden terug God en de Bijbel inspireren lieten. En dus is er dit hier voor het eerst wat oors bij. Funklooster, speciaal voor jongeren. De gedachte is verbinding en vernijing. We willen graag alle generaties wij met elkaar koppelen. Dat we samen het unieke Pinksterfeest maar beleven, hè, als iets up-to-date. Loop, loop, loop. Om Pinksteren een feest is, maar dat doen ze worden, zeggen ze in Funklooster. Want dat gebeurt er min in kerken. Met Pinksteren vieren we natuurlijk dat de Heilige Geest op ons is gekomen en dat Hij in ons leeft. En juist door die kracht, omdat de Heilige Geest in ons woont, kunnen wij ook dansen. En kunnen wij dansen met expressie. En het is ook ons verlangen om dans te gebruiken om God te verhogen. En we hebben vaak commentaar gekregen dat wanneer wij dansen, dat God ook echt gezien wordt door ons heen. Dus dan heeft het veel meer inhoud dan alleen een dansje op zich. Maar er is meer. Graffiti, klimmen en daarna onderuitgaan op shippen. Het zit alle keer bij de verjonging dat de organisatie in Veenkleerster een nijpaard me inslacht. Passend bij deze tijd. De speelsheid, we moeten in beweging komen, we moeten vrij wezen, we moeten blijd wezen, we moeten nergens omver zitten wat je zin had, maar gewoon lekker enthousiast zelf wezen en samen genieten.